Bisa dom goat na jalan ni goat si. Ram. Dank ik als Hitler. Huh? Pizzas, nieses. Oh! Popeye. Popeye. Hoe kan ik die bij mijn fake jongens? Ik loop nice tot die tijd Thomas, ik stop klaar. Ja, dat is van je zonne. Ja, dan maakt het geraas, zo zei je zonne. Ik moet... Ik ben wel. Hoe kan ik die met mijn jongens? Ik pas kan even goed in de kingie. Apelo kan ik zeggen, veel dingen. Ik kan zeggen dat ik wat dingen in ik is aan. Ik zie wel, na je oni. Als ik die me sjaam, moet niet praten van die Donnie. Als ik die me sjaam, moet niet praten van die Donnie. Ga buiten met dat, wat is wat die je hond. Bij jou ga ik verdalen. Bij jou wordt ik fokken genade. Halla als bezig over de pedagen. Het was door een bom. Mike James. Joiner. Sure, dankie. Sure, my bro. Alam mo mooi, maak ko is bizarra. Ik bleef op je lane, ik is pa below. Als dat ik alvast zo bangalo. Dus steekt om te fix, ik is klaar gepoot. Ze lijkt die ik voel ze zo pavio. Ze biedt